neem namens de heer Marcel van der Plank dit boek in ontvangst. Ik heb naar u geluisterd, maar voordat ik doorga wil ik even nogmaals iedereen hier van harte welkom heten. Onze voormalige staatsraad, de heer Wahoo, directeur van het Antillenhuis is ook hier aanwezig, de heer Candelaria. U allen, dames en heren, van harte welkom hier op het Antillenhuis. Ik heb met aandacht naar u geluisterd en ik heb de liefde voor Bonaire kunnen proeven. Van niet alleen wat u zei, maar ook wat u toonde. Het is net alsof ik op Bonaire was. Want ik heb ook het leven van de mensen, hoe ze op Sint Maarten leven, gewoon door uw foto's kunnen beleven. En dat vind ik zo uniek van de foto's die u hebt laten zien. En dat trok mijn belangstelling. En ik zal even eerst kijken, voordat ik het overhandig aan meneer Van der Plank, als u dat niet, want ik kan het niet laten. Want u hebt zo mijn interesse gekweekt dat ik echt moet kijken, want ik ken Bonaire, ik ben een paar keer geweest en ja, ik ben daardoor geïnspireerd. Ik denk dat Bonaire in u een goede ambassadeur heeft, want ja, ambassadeur heeft, die Bonaire echt kan verkopen aan de wereld. U zei over dat duiken, u hebt het kunnen vergelijken met het duiken in Egypte. En dat is in ik zeg bijna Sint Maarten, want ik kom ook Sint Maarten. Dat is een rivaal van Bonaire, een van de eilanden, ook van de Nederlandse Antillen. En ik dacht bij mezelf, ik zou het zo graag willen dat u ook even naar de andere eilanden gaat en ook zoiets maakt voor de andere eilanden. Nou, ik mag u misschien wel een klein tipje van de sluier oplichten. Ik ga van zomer 9 augustus een presentatie met gezag hebben daar. Maar ik wil ook proberen, ik heb natuurlijk de Antic Living Houses geschreven. Wat mij nu aan het hart gaat, is dat er veel huisjes op dit moment tegen de vlakte gaan. En wat ik wil proberen, als Judith, Dirk en Raymond het nog zien zitten, wil ik toch proberen om een architectuurboek te maken. Bonaire is klein, het is niet zoals Curaçao, maar juist omdat het zo, mag ik zeggen, ondergesneeuwd wordt door Curaçao, vind ik het des te belangrijker dat dat ook gepresenteerd gaat worden. Dus als het met een beetje geluk, wil ik dat gaan proberen om dat samen met hun te gaan maken. Maar goed, ik weet niet of het lukt, dat is afwachten, we moeten gewoon zien hoe het gaat. Dus ik ga nog weer proberen om iets voor Bonaire een bijdrage te leveren. Prachtig. Ja. Hartelijk gefeliciteerd met dit prachtboek. En ik kijk eruit naar ook andere boeken of andere documentaires als deze. En ook voor de andere eilanden. Want ik ben voor de Nederlandse Antillen en ik maak nou een pleidooi, vooral voor Sint Maarten. Want die wordt ook een concrete jungle. Dus we hebben mensen als u nodig om deze mooie dingen van de eilanden vast te leggen. Pabien. En ik wil u ook nog bedanken hiervoor. Ik weet zeker, dit ga ik niet openmaken. Ik laat meneer Van der Plank openmaken. En in ieder geval hartelijk de plaatjes zeggen, dat gebeurt echt. Toen. Nou, misschien is het toch mogelijk zijn er wel trots op, mooie goede kwaliteit. Nee, nog nooit geweest, maar dit nodigt wel uit het nadenken of we daar niet snel een keer naartoe moeten gaan. Laura.
mijn leerlingen en mijn eiland. En hij is wel geboren. Het is niet zo natuurlijk, maar het is op ieder geval wel een beetje. dat is de mens. Wilna, ik wil je feliciteren met het prachtige boek. Ik heb heel goed geluisterd naar wat je verteld hebt. Ik voel wel aan dat je toch bang bent dat er door de veranderingen die zullen komen bepaalde dingen zullen verdwijnen. Dat voelt ook de Bonaireaan aan. Kun je het een beetje nader toelichten? Waar ik bang voor ben is, wat ik de afgelopen zomer gezien heb, is dat toch wel veel huizen gesloopt worden. Er worden veel nieuwe huizen gebouwd. Er komen steeds meer auto's bij, er komen steeds meer mensen bij. En waar ik een beetje bang voor ben is of het eiland het allemaal wel aan kan, die mensen. Je kan wel veel mensen op een eiland zetten, maar kan het eiland dat ook wel aan? En ik denk dat de bestuurders, de bevolking heel goed moeten nadenken over hoe ze een leefbaar eiland houden, waarbij zowel de natuur tot zijn recht kan komen, de mensen tot hun recht kunnen komen. Want die natuur is ook heel belangrijk voor Bonaire, omdat daar uiteindelijk een stuk van het toerisme voor naartoe komt. En dat toerisme zorgt weer voor geld, voor inkomsten, waardoor het eiland weer in de vaart der volkeren meegenomen kan worden. Dus het is een hele fragiele eigenlijk een soort koord waar je op aan het dansen bent. En het kan goed gaan, maar het kan ook net fout gaan. Ik ben nooit op Bonaire geweest. Ik ben enthousiast gemaakt door Wilna met haar foto's. En wat kunt u me beschrijven met betrekking tot dit project? Want het is jullie eerste project. Je neemt niet zomaar één project. Het is heel goed wikken en wegen. Vertel. Het is voor een heel groot gedeelte het enthousiasme. Ik denk dat dat bij de presentatie van Wilna ook aan de voren kwam. Ze is heel gedreven om haar verhaal te vertellen. En ze heeft prachtige foto's gemaakt. En dat is in ieder geval zeg maar iets om aandacht te krijgen. En daarna als je wat meer verhalen hoort en de inhoud krijgt van wat er gebeurt op Bonaire, is het van dit is toch ook een land in beweging. Dit is echt een heel interessant moment in de geschiedenis. Want er is een referendum geweest. Er is natuurlijk nu ook nog rommeling geweest over het referendum. Dat idee wat zij zei van er is dadelijk een voor, wat zal het zijn, 10 december 2010 of zo en een na. Dan is het, als je dat ziet als een project, een beetje ook als zakenman, want dat ben je natuurlijk, denk je van dit is toch wel een mooi moment om gewoon vast te leggen. En dan wil je graag dat in een boek neerzetten en aan de mensen delen. En het wel zo doen dat het ook iets is waar de mensen wat aan hebben. Want gewoon puur foto's in een plakboek zetten, dat doet iedereen op zijn vakantie. Maar dit is gewoon om te zeggen van er kunnen veel mensen dit stuk informatie gewoon straks in hun handen hebben. Ja, dat is heel spannend.